Als ik naast u kijk, dan zie ik de heer Saya. Een beetje, ik had ook een gesprek met Saya, aan mijn adviseur, aan minister. Niks mis mee. Ik zit als minister aan en we hebben de bevoegdheid om onze adviseurs aan te trekken. En ik heb Saya aangetrokken als adviseur, non-profit. Hij wordt niet betaald, hij heeft geen budget, hij heeft geen begroting, hij heeft geen kantoor op mijn ministerie, hij zit nu op mijn ministerie. Maar hij is wel in het veld mijn adviseur. En als hij opmerkingen heeft, als er adviezen zijn, als er tips zijn, dan komen die dingen wel bij me aan, ja. Wij hebben adviseurs op verschillende vraagstukken. Toch? Als ik ga zitten daar in die mooie kooi van me daar tapse mesdong, dan alle de leermang sade, dan alle de konmang, mesdong tapse winis. Hoe heb je informatie over de samenleving? Wij hebben afgestemd, ik heb gevraagd en hij heeft aangeboden om zijn kennis met ons te delen en ik maak gebruik van die kennis. Adviseert hij je goed? Ja, maar ik heb 4 adviseurs, hij is 1 van die 4 en ik ben niet ontevreden. Je loopt vandaag mee met de minister. Je wat kan je minister? Ja, ik heb niet Tomsi san etaki. Dit is na esto plek actie zou we doen. Dat ala den bureau, maar voorlopig hoe dat we doen vaak. Omdat we een chief als ik was hier dat op ver werk. Omdat we namelijk ook zo inzien, namelijk op de rose ook toe. Ja, maar sama taki adviseren aan boom. Ja, maar samen piki. Je adviseert hem goed. Wel, dat is bijna great voor mij. Er is op ongelukkige wijze gisteren in een interview aangegeven dat een bepaald persoon adviseur is van de minister. Maar laat me aangeven dat dat niet zo is. We hebben een traject om adviseurs te benoemen. En het gaat via, nadat er een voorstel komt bij RVM, dan wordt het behandeld, gaat naar het ministerie van Binnenlandse Zaken voor die vaststelling. En dan pas kan je zeggen van een adviseur bij een bepaalde ministerie of zeker een minister. Dus een vriendendienst betekent nog niet dat zo iemand of maakt zo iemand nog tot adviseur van een minister. Dus dat wilde ik even verduidelijken. En we kijken heel kritisch naar voorstellen vanuit de ministeries om te komen tot vaststelling. Ja, we hebben het afgestemd met de vicepresident. En ik kan u aangeven dat zo'n voorstel niet binnen is gekomen bij nog RVM, nog het ministerie van Binnenlandse Zaken. Dank u wel. Als ik zo hoor naar u luister, betekent dat er geen missieve is, geen beschikking is, minister en uw personele administratie. Uw ordevoorstel. Dus voorzitter, ik stel voor dat de minister van Justitie wel dat zijn woorden terugtrekt en wel duidelijk ons aangeeft wat het precies is. De minister van Justitie en Politie heeft de samenleving geïnformeerd over een geval waarbij iemand zijn adviseur is. En dan hoor ik vandaag via de regering dat het niet waar is en dat er een bepaalde procedure is van adviseurs aantrekken. Ik wil vragen aan de regering om beter in te lichten van wat er gebeurt. Want wanneer mijn minister van Justitie en Politie morgen iets anders zegt aan de samenleving, moet ik hem kunnen geloven. Het is de minister die waakt over onze veiligheid in dit land. En dan heb ik het niet over de persoon in kwestie, maar ik heb het over de geloofwaardigheid van een minister. Daar gaat het bij mij om. Dus dat wil ik alleen verduidelijkt hebben. Dat ik van de regering beter wil begrijpen wat er is gebeurd, omdat de minister zelf gezegd heeft dat hij een adviseur heeft aangetrokken. I'm confused. De minister van Binnenlandse Zaken is heel duidelijk geweest, voorzitter, over kwestie Saya. En voorzitter, we gaan geen naam noemen hier. Een vriendelijke dienst aanbieden aan een minister zonder bezoldiging, zonder een beschikking, voorzitter, dat is nog steeds een vriendelijke dienst. En dat is toegestaan. Want Saya is wel goed om propaganda te maken. Saya is wel goed om propaganda te maken, om een bepaalde politieke partij aan de macht te helpen. Maar nu is hij niet meer goed om een vriendelijke dienst aan te bieden aan een minister, voorzitter. Hij wordt niet betaald, zijn dienst biedt hij gratis aan. En als de minister aangeeft dat Saya zijn vriendelijke dienst vrijwillig heeft aangeboden als adviseur, dat mag.
Dus laten we dit punt afsluiten, Goed, voorzitter. we hebben gehoord. Wij bespreken geen personen hier. We bespreken het personeelsbeleid. En het personeelsbeleid van de overheid is een der 9 beleidsgebieden van het ministerie van Binnenlandse Zaken. Wanneer er geen voorstel is, er geen missieve is, dan is er geen invulling, en, behalve missieve, en bevestiging van of een resolutie of een beschikking van de minister van Binnenlandse Zaken, dan is er geen invulling van een functie. En dat ik het woord heb genomen is na afstemmen met de vicepresident en de minister van Justitie zelf. Ja, dus we hebben de minister van Justitie niet onder de bus gegooid, maar duidelijkheid brengen in een kwestie die gisteren heeft gespeeld. Voor wat betreft de kwestie van het aantrekken van een adviseur. Het enige wat ik heb gedaan in een specifiek persoon is dat ik heb aangegeven dat ik mij laat adviseren door iemand die onbezoldigd is, geen kantoor heeft op het ministerie, geen zitting, geen dienstvoertuig, niks. Als het woord conform minister van Binnenlandse Zaken heeft aangegeven, anders moet worden aangeduid, dan zal ik maar nagaan hoe dat zich zal moeten formuleren. Want het woord is ook niet intelligence, het is ook niet contra-intelligence, maar feit is wel dat een minister van Justitie zich verplicht door alle lagen van die samenleving vanuit verschillende segmenten zich dient te informeren om te begrijpen wat er gebeurt, om informatie te krijgen, zodat we beter gericht het beleid kunnen maken. Dat is het enige wat is gebeurd. De commotie daaromheen is, vind ik kijk ernaar, ik luister ernaar en ik ga het begrijpen en dan zullen we zien hoe we dat verder gaan invullen. Dat wil ik daarover over dit onderwerp kwijt, voor wat betreft dit gedeelte van het aantrekken van, of het inwinnen van adviezen en voorstellen van een burger. Ik ben even de kluts kwijt. Hier spreekt de minister van Justitie. De minister van Justitie beschermt de gemeenschap tegen criminaliteit en alles wat de schijn heeft van criminaliteit. En als hij het heeft over intelligence, inlichtingen, dan is dat de andere orde. Dat zijn zijn werkarmen. Die hebben hun manieren van werken. Maar de minister die een adviseur aantrekt, dat is er één, een procedure via de RVM. Maar alles daarbuiten telt niet. En al helemaal niet als het om personen gaat die niet van onbesproken gedrag zijn. Daar moet je je ver van houden. Alsjeblieft, minister. Dank u wel. Nog een punt van orde? Ja hoor, punt van orde. Wordt ondersteund. Wij willen concreet van de minister van Justitie weten. Is de persoon in kwestie uw adviseur? Ja of nee? Geen onderbouwing. Ja of nee? Dank je. Dus ik wil niet in de discussie gaan, maar wanneer het gaat over intelligence om informatie in te winnen. Ik was ook die tijd bij de inlichtingendienst. Dan iedereen die je wil, die je wenst, mag je aantrekken. Informeel. Informeel. Ja? Dus dat heeft de minister hier uitgelegd, dat formeel het niet het geval is, maar informeel wel. Dus dit is duidelijk. Dank u wel. Minister, u heeft het woord. Niet van overheidswegen. De persoon is niet van overheidswegen adviseur op het ministerie. Als ik van mij persoonlijk in persoon informatie heb gehad, dan doe ik dat. Dat kan wel. Dank u wel. Dan gaan we door. Voorzitter. Het kan zijn dat de minister een vergissing heeft gemaakt of een fout heeft gemaakt. Dan is het goed om te zeggen hier in 's lands vergaderzaal: ik heb me vergist. Ik heb de procedure niet in acht genomen en ik trek die woorden in. Dat is dan gewoon volwassenheid.
Want we hoeven niet eromheen te draaien. Want het gaat niet zomaar om iemand. Het gaat echt om de minister. En niet alleen wij kijken. Internationaal wordt er ook gekeken naar de minister. Hoe landen bij de bestrijding van criminaliteit informatie. Het is wel belangrijk dat de minister een hele integere en zuivere uitstraling heeft. Dus 1, 2 is... Via u, voorzitter, geniet die persoon privileges vanuit het ministerie. En wordt hem de ruimte gegeven om gelegenheden te bezoeken of deel te zijn van activiteiten van het ministerie van Justitie en Politie. We praten over justitie en politie en Minascoto, laat het duidelijk zijn. Wanneer we praten over het adviseren van een van onze belangrijke ministers, dan zijn er 2 zaken. Algemeen bekend, dat weet ieder dat die man je adviseur is. Wanneer we over intelligence praten, weet niemand het. Wanneer we over intelligence praten, dat mag zelf Chuchuwawa adviseur van de minister zijn. Maar dat weet niemand het. Omdat het is een van onze belangrijkste ministeries. Maar zoals het nu gaat, gaat het niet om intelligence. Ik denk, mevrouw Matoor heeft het mooi gezegd, het is niet goed gegaan. Dan moeten we het recht trekken. Want correct. Suriname is geen eiland dat we in een meer. We leven in een globaliserende samenleving waar andere landen ons nodig zullen hebben. En wanneer wij nationaal, internationaal aangeven dat wij ons laten adviseren door wie dan ook, worden we minder belangrijk voor de internationale gemeenschap, voor ons internationaal gemeenschap. Ik denk dus dat met de situatie zoals dat zich heeft ontwikkeld tot vandaag, gisteren tot vandaag, het imago van hem als minister, en dat vind ik heel jammer, hij is een jonge ambitieuze minister en het ministerie en wij als land al een beetje bezoedeld is. En collega Adopa heeft gelijk, want de minister heeft in zijn beantwoording het nog erger gemaakt. Hij behoort niet tot mijn officiële staatsadviseur of beleidsadviseur, maar hij is mijn intelligence person, waar we allemaal weten dat strategisch niemand hoeft te weten wie tot mijn intelligence omgeving behoort. Dus dat is 1. 2, dus ik verwacht, voorzitter, dat alvorens we doorgaan met de beantwoording van de gestelde vragen, ik wil niet ingaan op het punt van de coördinator, omdat hij natuurlijk heel correct heeft uitgelegd hoe de zaak moet worden afgehandeld wanneer het gaat om aantrekking van personeel, inclusief beleidsadviseur. Maar dat de minister nu zich er weer van bewust is dat hij, voordat hij overgaat tot beantwoording, nu publiekelijk aan ons stelt dat hij zich op welke manier dat ook distancieert van die uitspraken die hij heeft gedaan gisteren ten aanzien van de relatie van die persoon S tot hemzelf. Zij het als persoon, omdat hij moet weten dat hij als persoon daar staat, maar eenmaal 24 uur minister is van Justitie en Politie. Dus ik denk dat het op zijn plaats is, wanneer we praten over intelligence, inderdaad, dat bijvoorbeeld niemand hoeft te weten dat hij dat is. Dus dat is die fout wat die minister heeft gemaakt. Maar we leren allemaal. Ik denk dat hij hier kan corrigeren om te zeggen van dat hij bedoelt. Maar het hoeft ook niet publiekelijk bekendgemaakt te worden. Dus ik denk dat we allemaal dat hebben gehoord. En ik denk dat we een punt hier achter zetten. Minister B. Voorzitter, ik kom niet aan u leiden, maar de regering vraagt een korte schorsing. Heer voorzitter, dank u wel. Ik denk dat ik me moet houden aan de woordkeuze zoals het hier wordt gebezigd. En laat me stellen dat de persoon in kwestie geen adviseur is in de zin van de wet. Dank u wel. Dat wil ik over dat, want al het andere eromheen zorgt voor wat meer ruis en onnodig verschil van inzicht.